أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In de vorige vrijdagpreek werd de slag bij Uhud genoemd. Ik zal de korte details weergeven die Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu hierover heeft geschreven. Hazrat Muslih Maud verklaart, terwijl zij van het slagveld vluchten, dat wil zeggen na de slag bij Badr, kondigde het leger van de ongelovigen aan dat zij Medina het jaar daarop opnieuw zouden aanvallen om hun verlies op de moslims te wreken. Vandaar dat zij een jaar later opnieuw alle voorbereidingen troffen om Medina aan te vallen. De woede van de Mekkanen was zo groot dat ze na de slag bij Badr aankondigden dat niemand mocht rouwen om hun doden en dat alle inkomsten uit de handelskarawanen gespaard zouden worden voor de komende strijd. Na veel voorbereiding vertrok een leger van meer dan 3000 soldaten om Medina aan te vallen. Onder leiding van Abu Sufyan. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam overlegde met de metgezellen of ze in de stad moesten blijven en tegen hen vechten, of naar buiten de stad moesten gaan. Zijn persoonlijke mening was om de vijand de aanval te laten inzetten, zodat zij verantwoordelijk zouden worden gehouden voor het begin van de oorlog en zodat de moslims hen gemakkelijk konden confronteren terwijl ze in hun stad bleven. Echter, de jonge moslims die niet de kans hadden om deel te nemen aan de slag bij Badr, wiens harten ernaar verlangden dat ook zij de kans zouden krijgen om voor de zaak van God gemarteld te worden, zij drongen erop aan dat zij niet van het martelaarschap beroofd zouden worden. Vervolgens accepteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun suggestie. Terwijl hij hen raadpleegde, vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook over een droom van hem. De heilige profeet zei: ik zag in een droom een aantal koeien en ik zag dat de punt van mijn zwaard brak. En ik zag ook dat deze koeien geslacht werden. Toen zag ik dat ik mijn hand in een sterke en veilige maliënkolder plaatste en ik zag ook dat ik op een ram zat. De metgezellen zeiden: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, hoe heeft u deze dromen geïnterpreteerd? De heilige profeet antwoordde: de interpretatie van de koeien die geslacht worden, is dat sommige van mijn metgezellen gemarteld zullen worden. Het breken van het zwaard duidt erop dat een vooraanstaand persoon uit mijn familie zal worden gemarteld, of dat ik een aandoening zal krijgen tijdens deze strijd. Ik beschouw de interpretatie van het plaatsen van mijn hand in de maliënkolder als een teken dat het beter voor ons is om in Medina te blijven. De interpretatie van het bereiden van een ram lijkt te zijn dat we zullen zegevieren over de leider van het leger van de ongelovigen. Dat wil zeggen dat hij zal worden gedood door de handen van de moslims.
Hoewel het de moslims in deze droom duidelijk werd gemaakt dat het beter voor hen is om in Medina te blijven. Echter, aangezien de interpretatie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebaseerd was op zijn persoonlijke visie en niet gebaseerd was op goddelijke openbaring, accepteerde hij daarom de visie van de meerderheid en besloot hij ten strijde te trekken. Met betrekking tot deze droom moet herinnerd worden dat bepaalde tekenen en gevolgtrekkingen in dromen worden gemaakt. Dit vermeldend gaat de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam dieper in op de metaforen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verklaart: de metaforen die gevonden worden in de visioenen en dromen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn niet verborgen voor degenen die de ahadith lezen. Op een keer wordt de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een visioen getoond dat hij 2 gouden armbanden om zijn armen droeg. En dit werd geïnterpreteerd als 2 leugenaars die valse aanspraken maakten op het profeetschap. En op een ander moment werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in zijn droom of visioen getoond dat koeien werden geslacht. En dit verwees naar de metgezellen die werden gemarteld in de slag bij Uhud. Veel van dit soort voorbeelden zijn te vinden in de visioenen van andere profeten, dat er weliswaar iets aan hen werd getoond, maar dat het in werkelijkheid naar iets anders verwees. Metaforen en figuurlijke betekenissen in de woorden van profeten is dus geen zeldzaamheid. Desondanks, toen het besluit werd genomen om buiten de stad te vechten, instrueerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen om zich voor te bereiden. En hij zelf begon zich ook voor te bereiden op de strijd. Zoals gezegd, de details hiervan zijn als volgt: dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet buiten de stad wilde gaan om te vechten op basis van zijn droom. Maar toen mensen voortdurend volhielden, stemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in met hun mening. Hij leidde het vrijdaggebed en hield een preek waarin hij hen opdroeg om met volle moed en dapperheid te vechten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hen blijde tijdingen dat als ze met geduld handelden, Allah de Almachtige hen de overwinning en het succes zou schenken. Toen beval de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de mensen om zich voor te bereiden op de oorlog. De mensen hoorden dit bevel en werden blij. Hierna verrichtte hij met iedereen het Asrgebed. Tegen die tijd verzamelden degenen die van dichtbij waren gekomen zich ook. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging toen zijn huis binnen, samen met Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu en Hazrat Umar radiyallahu anhu. Ze bonden beiden de tulband van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hielpen hem zijn wapenrusting aan te trekken. Terwijl ze op hem wachten, werden de mensen in rijen opgesteld. Op dat moment zeiden Hazrat Sa'ad bin Mu'adh en Hazrat Usaid bin Hudayr tegen de mensen: jullie mensen hebben de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gedwongen om naar buiten de stad te gaan en tegen zijn mensen in te vechten. Daarom moeten jullie de zaak gewoon aan hem overlaten. Wat voor bevel hij ook geeft en wat voor mening hij ook heeft, wij zullen er beter van worden. Gehoorzaam hem daarom. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar buiten kwam, droeg hij zijn wapenrusting. Hij droeg een dubbele wapenrusting, dat wil zeggen de ene jas over de andere. De namen van deze harnassen waren Zatul Fuzul en Fizza. Zatul Fuzul was de wapenrusting die Hazrat Sa'ad bin Ubadah naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde toen hij op weg ging naar de slag bij Badr. Dit was hetzelfde harnas dat, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed, het in bewaring was van een Joodse man in die tijd en bij hem werd bewaard als borg,
Hazrat Abu Bakr verkreeg dit harnas, wat betekent dat hij de som betaalde en het harnas terugnam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had zijn zwaard aan zijn zijde gehangen en zijn pijlkoker op zijn rug gelegd. In een overlevering staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn paard Thaqab besteeg, zijn boog omhing en een speer in zijn hand hield. Toch is het mogelijk dat beide dingen gebeurden en dat verschillende mensen hiervan getuigen waren. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit zijn huis kwam, droeg hij zijn harnas en wapens. Hij werd geïnformeerd dat Hazrat Malik bin Amr Najjari radiyallahu anhu was overleden en zijn lichaam is geplaatst waar de begrafenisgebeden werden aangeboden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde zijn begrafenisgebed voordat hij vertrok. Op dat moment zeiden sommige mensen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, het was niet onze bedoeling om ons tegen uw mening te verzetten of om u in iets te dwingen. Handel daarom naar wat u denkt dat het beste is. Het is ook vermeld in een andere overlevering dat zij zeiden: als u de stad niet wil verlaten om te vechten, dan kunnen wij hier blijven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het is niet toegestaan voor een profeet nadat hij zijn wapenrusting heeft aangetrokken, dat hij deze afdoet, totdat Allah de Almachtige beslist tussen hem en zijn vijanden. In een andere overlevering worden de woorden niet totdat hij vecht gebruikt. Met betrekking tot de voorbereiding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en het besef van de metgezellen van hun fout, verklaart Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu ta'ala anhu. Daarna trok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich terug in zijn woning, waar hij zijn tulband vastbond, zijn uitrusting aantrok en zijn wapens opnam met de hulp van Hazrat Abu Bakr en Hazrat Omar, en kwam naar buiten in de naam van Allah. Echter, gedurende deze tijd, als gevolg van de vermaning van een aantal van de metgezellen, begon de partij van jonge mannen zich hun fout te realiseren, dat ze niet hadden moeten vasthouden aan hun eigen mening in tegenstelling tot de visie van Gods boodschapper sallallahu alaihi wasallam. En de meesten van hen waren nu geneigd tot berouw. Toen deze mensen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanzagen komen met zijn armen, gekleed in een dubbele wapenrusting en zijn helm enzovoort, werd hun spijt nog erger. Ze zeiden bijna unaniem: O boodschapper van Allah, we hebben een fout begaan door onze mening boven die van u te stellen. U moet doen wat u het meest geschikt acht. Als God het wil, zal het zeer gezegend zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het betaamt een profeet van God niet zijn wapens op te zetten en ze dan neer te leggen voordat God een uitspraak doet. Ga dus weg in de naam van Allah en als jullie standvastig zijn, wees er dan zeker van dat de hulp van God de Verhevene bij jullie zal zijn. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu verklaart ook met betrekking tot dit incident dat, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar buiten kwam, voelden de jonge mannen spijt in hun hart en zij zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wat u adviseert is juist en we zouden in Medina moeten blijven om tegen de vijand te vechten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: wanneer een profeet van God zijn wapenrusting aantrekt, trekt hij deze niet uit. Wat er nu ook gebeurt, we zullen toch doorgaan. Als jullie geduldig handelen, dan zal de hulp van Allah tot jullie komen. Dus werden er voorbereidingen getroffen voor het vertrek van het moslimleger. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok uit Medina met een leger van 1000 man. Op dat moment vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om 3 speren en bond er 3 vlaggen aan vast. De vlag van de Aus-stam werd gegeven aan Usaid bin Hudayr. De vlag van de Khazraj-stam werd gegeven aan Hubab bin Mundir, terwijl anderen van mening zijn dat het werd gegeven aan Saad bin Ubadah. En de vlag van de Muhajirin werd gegeven aan Hazrat Ali. Toen gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ibn Maktoum de opdracht om iedereen die achterbleef voor te gaan in het gebed. Daarna besteeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn paard Thaqab, hing zijn boog over zijn nek
en hield zijn speer in zijn hand. Het is vermeld in een overlevering dat op de dag van de slag van Uhud de moslims 2 paarden hadden. 1 paard behoorde toe aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en werd Thaqab genoemd, terwijl het andere paard behoorde aan Hazrat Abu Burda en Mulaba werd genoemd. En de moslims trokken ook hun wapens aan, waaronder 100 die een harnas droegen, en de 2 Sa'ads, dat wil zeggen Hazrat Sa'ad bin Mu'adh en Hazrat Sa'ad bin Ubada, begonnen voor hem uit te rennen. Beiden droegen een harnas en de mensen stonden aan weerszijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen ze Thaniya bereikten, zagen ze een zwaar bewapende troepenmacht. Hun wapens kletterden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: wat is dat? De edele metgezellen antwoordden: dit zijn de Joodse confederalen van Abdullah bin Ubay. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: hebben de Joden de islam aanvaard? Zij antwoordden ontkennend. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: we zullen geen hulp aannemen van ongelovigen in onze strijd tegen de afgodendienaren. In dit verband schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ook: hierna instrueerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat er 3 vlaggen moesten worden voorbereid voor het moslimleger. De vlag van de Aus-stam werd toevertrouwd aan Usaid bin Hudayr. De vlag van de Khazraj-stam werd toevertrouwd aan Habab bin Mundhir. En de vlag van de Muhajirin werd toevertrouwd aan Hazrat Ali. Later werd deze vlag toegekend aan Hazrat Musab bin Omer. Toen, na het aanstellen van Abdullah bin Maktoum als de imam salat, leider van het gebed in Medina, en het waarnemen van Asr Salat, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Medina met een grote gemeenschap van de metgezellen. De leiders van de Aus- en Khazraj-stam, Sa'ad bin Mu'adh en Sa'ad bin Ubada, gingen langzaam lopend verder, net voor het rijdier van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de rest van de metgezellen bewoog zich voorwaarts gepositioneerd naar rechts, links en achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na zijn vertrek sloeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn kamp op bij een plaats genaamd Sheikhain. Deze plaats verwees naar de 2 bergen van Medina. Bij aankomst op deze plaats inspecteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn leger en stuurde de jongeren terug van wie hij dacht dat ze jonger waren dan 15 jaar of die 14 jaar oud waren. Imam Shafi schrijft dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gepresenteerd met 17 jongeren die 14 jaar oud waren en hij stuurde ze terug. Hij kreeg ook jongeren voorgelegd die 15 jaar oud waren en hij gaf hen toestemming om te vechten. De jongeren die werden teruggestuurd waren gepassioneerd en sommige van hun namen zijn terug te vinden in de overlevering, namelijk Abdullah bin Umar, Zaid bin Thabit, Osama bin Zaid, Zaid bin Arqam, Bara bin Adib, Usaid bin Zuhair, Araba bin Aus, Abu Sa'id Khudri, Aus bin Thabit, Saad bin Bahir, Ibn Muawiyah Bajali, Said bin Habta. Habta was de naam van zijn moeder. Saad bin Uqaib, Zaid bin Jariya, Jabir bin Abdullah. Deze Jabir bin Abdullah is niet degene die de ahadith heeft verteld. Hij is iemand anders. Rafi bin Khadij en Samra bin Jundab. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd verteld dat Rafi bin Khadij een boogschutter was en dus werd hem toestemming verleend. Hij kreeg eerst de opdracht om terug te keren, maar toen hij hoorde dat hij een bedreven boogschutter was, kreeg hij toestemming om te blijven. Hierop zei Samra bin Jundab: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft Rafi bin Khadij toestemming gegeven en mij opgedragen terug te keren, ook al kan ik Rafi bin Khadij verslaan in een worsteling. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit vernam, droeg hij hen beiden op om met elkaar te worstelen. Samra versloeg Rafi in de worsteling. En dus gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem ook toestemming. Verder in het verhaal staat dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam klaar was met het inspecteren van het leger en de zon was ondergegaan, Hazrat Bilal de oproep deed voor het Maghrib-gebed en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde het gebed. Hierna werd de oproep voor het Isha-gebed gedaan en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde het Isha-gebed. Die nacht werd doorgebracht in Sheikhain en Mohammed bin Maslama kreeg de verantwoordelijkheid om de wacht te houden gedurende de nacht. Hij omcirkelde het leger met 50 man. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie zal wakker blijven om ons te beschermen?
Met andere woorden, wie zou het leger en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschermen? Zakwan bin Abd Qais stond op voor deze taak. Er werd gezegd, wie zou het dichtst bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam blijven, om ervoor te zorgen dat de beveiliging goed werd geregeld. Zakwan bin Abd Qais stond op, droeg zijn harnas, nam zijn leren schild en stond als bewaker voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij week geen moment van de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rustte tot het tijd was voor sihri. Volgens de overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de ochtend dat hij in een droom zag dat de engelen Hazrat Hamza aan het baden waren. Hierover heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu geschreven in het leven en karakter van het zegel der profeten, dat de berg Uhud ongeveer 3 mijl ten noorden van Medina lag. Halverwege bij het bereiken van een plaats genaamd Sheikhain stopte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en gaf opdracht dat het moslimleger geïnspecteerd moest worden. De jongeren die de jihad een warm hart toedroegen en waren meegekomen, werden teruggestuurd. Abdullah bin Omar, Osama bin Zaid, Abu Sa'id Khudri en anderen gingen terug. Rafi bin Khadij was even oud als die jongeren, maar hij was een expert in boogschieten. Vanwege deze vaardigheid beval zijn vader de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan om hem toestemming te geven om deel te nemen aan de jihad. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keek naar Rafi en zag dat hij net als de andere soldaten hoog stond om sterker en groter te lijken. Zijn strategie werkte en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond hem genadig toe om mee te gaan. Hierop ging een andere jongeling met de naam Samra bin Jundab, zoals zojuist werd vermeld. Die werd bevolen om terug te keren naar zijn vader en zei, als Rafi werd meegenomen, dan moet ik ook worden toegestaan, omdat ik sterker ben dan Rafi en hem kan overwinnen in een worsteling. Zijn vader was erg blij met zijn oprechtheid en dus nam hij zijn zoon mee voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en maakte zijn zoons wens kenbaar. Glimlachend zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Rafi en Samra moeten worstelen, zodat we kunnen vaststellen wie sterker is. Ze begonnen te worstelen en Samra versloeg Rafi binnen enkele ogenblikken. Hierop stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook genadig toe dat Samra hen vergezelde. Het hart van deze onschuldige jongeling vulde zich met vreugde. Nu het avond was, deed Bilal radiyallahu anhu de oproep voor het gebed en alle metgezellen baden achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De moslims zetten hun kamp op voor de nacht op deze plek en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Mohammed bin Maslama om regelingen te treffen voor veiligheid en bewaking gedurende de nacht. Hij omcirkelde het moslimleger de hele nacht met een groep van 50 metgezellen. Abdullah bin Ubay bin Sulul vergezelde hen aanvankelijk, maar keerde terug tijdens de reis. De details hiervan zijn dat op de tijd van Sihri, namelijk de dageraad, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op weg ging van Sheikhain naar een plaats tussen Medina en Uhud, bekend als Shot. Daar aangekomen was het tijd voor het gebed en dus verrichtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het Fajr-gebed. Shot is een plaats tussen de vallei van Kana en Medina. Vanuit deze plaats verlieten Abdullah bin Ubay bin Sulul en zijn hypocriete medestanders de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en keerden terug. Zijn medestanders waren met 300, allemaal huichelaars, namelijk hypocrieten. Bij zijn terugkeer merkte Abdullah bin Ubay Sulul op. Hij, namelijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, luisterde niet naar mij. In feite luisterde hij naar de jongeren, die geen mening waardig zijn. Wij weten niet op welke basis wij ons leven moeten geven. Dit zijn de woorden van Abdullah. Dus, o mensen, ga terug. Op deze instructie van de leider van de hypocrieten verliet de rest van de hypocrieten de moslims en ging terug.
Toen Hazrat Jabirs vader, Hazrat Abdullah bin Amr, hen terug zag gaan, ging hij hen achterna. Net als Abdullah bin Ubay was ook hij een vooraanstaand leider van de Khazraj-stam. Hij richtte zich tot degenen die teruggingen en zei: bij God, ik vraag jullie, zijn jullie tevreden met het verraden van jullie profeet? En volk, op het moment dat hun vijand met hun volle macht en kracht voor hen staat, zij antwoorden: als wij hadden geweten dat jullie in een veldslag zouden gaan vechten, dan hadden wij jullie in de eerste plaats niet vergezeld. Wij dachten dat er een gevecht zou plaatsvinden. Op deze manier kondigden ze ondubbelzinnig aan dat ze teruggingen, ondanks het feit dat ze zich goed hadden voorbereid op de strijd. Hierop zei Hazrat Abdullah bin Amr: o vijanden van God, mogen Allah jullie te gronde richten en vernietigen. Allah zal zijn profeet spoedig van jullie bevrijden. En een verhaal schrijft Allama ibn Jawzi: toen de stammen van Banu Salama en Banu Haritha het verraad van Abdullah bin Ubay zagen, planden zij ook om terug te keren. Deze beide stammen bevonden zich aan weerszijden van het moslimleger. Maar toen redde Allah de Almachtige beide stammen van de zonde en beide stammen lieten de gedachte om terug te keren varen. Hierop openbaarde Allah de Almachtige het vers: toen wilden twee uw groepen lafheid tonen, hoewel Allah hun vriend was, en in Allah behoren de gelovigen te vertrouwen. Door het verraad van Abdullah bin Ubay en 300 van zijn mannen bleven er slechts 700 metgezellen over met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen Abdullah bin Ubay vertrok, zeiden de Ansar tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o boodschapper van Allah, moeten we niet de hulp inroepen van de Joden van Medina, die onze bondgenoten zijn? Zij refereerden aan de Joden van Medina, en onder hen refereerden zij misschien aan de Banu Qurayza, die de bondgenoten waren van Hazrat Sa'ad bin Mu'adh. Volgens sommige geleerden was de status van Hazrat Sa'ad onder de Ansar verwant aan de positie van Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu onder de Muhajirin. Desalniettemin antwoordde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op deze vraag eenvoudigweg: wij hebben hun hulp niet nodig. In verband hiermee heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu geschreven: de volgende dag, op de 15e van Shawwal 3 Hijri, of de 31ste maart 624 na Christus, op zaterdag, voor zonsopgang, rukte het moslimleger op en offerden hun salaat onderweg, bereikten de voet van de berg Uhud aan het begin van de ochtend. Het was bij deze gelegenheid dat de slechte Abdullah bin Ubay bin Sulul, leider van de hypocrieten, de moslims verraadde en zich afzonderde samen met 300 volgelingen, terugkeerde naar Medina met de woorden: Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft geen acht geslagen op mijn advies en door onervaren jongeren is hij uit Medina gekomen. Daarom kan ik niet bij hem blijven en vechten. Sommigen vermaanden hem uit eigen beweging en zeiden dat zulk verraad ongepast was. Maar hij wilde het niet hebben en bleef zeggen: als dit een veldslag was, zou ik ook hebben deelgenomen. Maar dit is geen veldslag, het is zelfmoord. Van het moslimleger waren er nu nog maar 700 zielen over, wat nog minder was dan een kwart van de 3000 krijgers van de Quraysh. Bovendien was het moslimleger ook wat betreft transport en oorlogsuitrusting erg zwak en onbeduidend in vergelijking met het leger van de Quraysh. Het moslimleger had slechts 100 man in harnas en slechts 2 paarden. Ter vergelijking, het ongelovige leger had 700 man in harnas, 200 paarden en 3000 kamelen. In deze staat van zwakte, die sterk werd gevoeld door de moslims, had het verraad van Abdullah bin Ubay's 300 mannen een staat van rusteloosheid en angst gecreëerd in de harten van verschillende moslims met een zwak hart, waarvan sommigen de moed begonnen te verliezen. Daarom, zoals vermeld in de heilige Koran, waren 2 stammen van de moslims
de Banu Haritha en de Banu Salama in deze toestand van onrust en angst, zelfs van plan om terug te keren naar Medina. Maar omdat hun harten nog steeds het licht van het geloof bezaten, slaagden zij erin om zichzelf te bedwingen. Wat de schijnbare middelen betreft, zelfs toen de dood hen in de ogen staarde, verlieten zij de zijde van hun meester niet. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu verklaart: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verliet Medina met een leger van 1000 man. Na een korte afstand te hebben afgelegd, stopten ze en sloegen hun kamp op voor de nacht. Het was de gewoonte van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat wanneer hij in de buurt van het vijandelijke kamp zou komen, hij zijn leger zou laten rusten, zodat zij de nodige voorbereidingen konden treffen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar buiten kwam voor het ochtendgebed, zag hij dat sommige Joden waren gekomen samen met de stammen waarmee ze bondgenoten waren. Omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de hoogte was van de ondeugende listen van de Joden, beval hij hen terug te sturen. Hierop nam Abdullah bin Ubay bin Sulul, die de leider van de huichelaars was, 300 van zijn kameraden en vertrok, zeggende: dit is geen oorlog meer, het is zelfmoord. Een andere reden voor Abdullah bin Ubay om te vertrekken was dat hij zich afvroeg waarom de Joden niet werden toegestaan om naast hen te vechten, en dat het stoppen van de hulp de eigen vernietiging uitlokte. Als gevolg hiervan bleven de moslims achter met slechts 700 man, wat in vergelijking met het leger van de ongelovigen nog niet eens een vierde in grootte was, maar zelfs nog minderwaardig in termen van proviand. Onder de ongelovigen waren 700 man in harnas, terwijl er onder de moslims slechts 100 waren. De ongelovigen hadden een cavalerie-eenheid van 200 man, terwijl de moslims slechts 2 paarden hadden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het gebied van de Banu Haritha bereikte, zwaaide een paard van een van de metgezellen met zijn staart en raakte zijn zwaard. Hij voelde gevaar en trok onmiddellijk zijn zwaard. De verteller verklaart: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was altijd optimistisch en had een afkeer aan slechte voortekens. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen de metgezel wiens zwaard het was: doe je zwaard terug in de schede, want ik voel dat er vandaag zeker zwaarden getrokken zullen worden. Dit is wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begreep uit dit voorval. Hij wendde zich toen tot de metgezellen en zei: wie zal ons dicht bij de vijand brengen? Dat wil zeggen, om hen via een route te brengen die normaal niet gebruikt wordt. Hierop zei Hazrat Abu Khaythama radiyallahu anhu: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik zal de weg leiden. Ibn Sa'ad en anderen hebben zijn naam vermeld als Abu Khaythama. Toch bracht hij hen naar de buurt van de Banu Haritha via de route die langs hun weilanden en land liep. Langs deze route bereikte het moslimleger de bergpas van de berg Uhud en sloegen daar hun kamp op. Ze legerden zich zo dat de berg Uhud achter hen lag en Medina voor hen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam richtte zich toen tot de moslims. De moslims werden in rijen opgesteld aan de voet van de berg Uhud. Op zaterdag naderde de tijd voor het Fajr-gebed. De moslims konden de afgodendienaars voor zich zien. Hazrat Bilal riep de adhan uit en reciteerde de iqama. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde vervolgens de metgezellen in het ochtendgebed. Mohammed bin Umar al-Aslami vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opstond voor de moslims en zei: o mensen, ik adviseer jullie over de dingen die mij in het boek zijn gegeven, om je te houden aan de geboden in het boek en je te onthouden van de dingen die verboden zijn. Vandaag is een dag waarop jullie beloning en zegeningen kunnen krijgen. Wie dit in gedachten houdt, is degene die geduldig is, een vaste overtuiging heeft en tevreden is. Men moet geduldig zijn als men dit wenst te bereiken. Vandaag zijn jullie bijeengekomen om tegen de vijand te vechten. Wat een zware taak zal zijn. Er zullen weinig mensen zijn die echt standvastig zijn, behalve degenen die Allah de Almachtige leidt, omdat Allah degenen helpt die hem gehoorzamen, terwijl Satan degenen helpt die Allah ongehoorzaam zijn. Begin dus met geduld te tonen in jullie jihad en zoek naar de gunsten die Allah jullie daarmee heeft beloond. Het is aan jullie om de richtlijnen die ik jullie heb gegeven op te volgen, want ik wil dat jullie geleid worden. Tweedracht en ruzie is een teken van hulpeloosheid en zwakheid
en Allah is er niet blij mee. Er mag geen oneenigheid zijn, anders zullen zij niet geholpen worden, noch zullen zij slagen. O mensen, het is in mijn hart gelegd dat wie onwettige daden verricht, Allah de Almachtige zich van die persoon distancieert. Allah is er niet blij mee. Wie zich onthoudt van onwettige daden, Allah de Almachtige vergeeft zijn zonden. Wie 1 keer duroed doet over mij, Allah de Almachtige en zijn engelen zullen 10 keer barmhartigheid over hem laten neerdalen. Wie een goede daad verricht, of het nu voor een gelovige of een ongelovige is, zijn beloning zal door Allah de Almachtige worden vastgesteld. Hij zal onmiddellijk beloond worden in dit leven en na een tussenpoos zal hij er ook een beloning voor ontvangen in het hiernamaals. Het verrichten van het vrijdaggebed is verplicht voor iedereen die in Allah en de dag der opstanding gelooft, met uitzondering van kinderen, vrouwen, zieken en de slaaf in gevangenschap, wie hier onverschilligheid ten opzichte van toont. Allah de Almachtige zal onverschilligheid ten opzichte van hem tonen. In essentie zette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een complete reeks richtlijnen uiteen, misschien als gevolg van de droom die hij had gezien. Het was een complete set richtlijnen over hoe moslims zich zouden moeten gedragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: Allah de Almachtige is zelfgenoegzaam, prijzenswaardig. Ik heb jullie bevolen om al die daden te verrichten, waarvan ik weet dat ze jullie dichter bij Allah zullen brengen. En ik heb jullie gewaarschuwd voor al die daden die jullie dichter bij het hellevuur zullen brengen. De trouwe geest, namelijk Gabriel, heeft aan mij geopenbaard en in mijn hart geplaatst dat geen ziel de dood zal smaken, totdat zij haar rechtmatige voorzieningen heeft verkregen. Hun voorzieningen zullen niet verminderen, zelfs als er een vertraging is in het ontvangen van deze voorzieningen. Dat wil zeggen, Allah de Almachtige zal beloning geven voor iemands daden. Dit verwijst naar alle soorten voorzieningen. Vrees daarom jouw Heer en handelt met mate in jouw streven naar jouw voorzieningen, zodat jij het met zegeningen ontvangt, zodat jij niet tot ontbering wordt gedreven in jouw streven ernaar. Want wat Allah voor de mens heeft, kan alleen bereikt worden door hem te gehoorzamen. Allah de Almachtige heeft duidelijk voor jullie bepaald wat geoorloofd en wat ongeoorloofd is. Maar tussen deze twee zijn er veel dingen die twijfelachtig zijn. Velen kennen ze niet, behalve degenen die Allah de Almachtige beschermd heeft. Degenen onder jullie die zich daarvan onthouden, zullen hun eer en hun geloof hoog houden. En degenen die zich eraan overgeven, hun voorbeeld is als een herder die dicht bij zijn weide is. Het is zeer mogelijk dat hij die weide binnengaat. Iedere koning heeft een weide die een verboden weide is. Luister, ongetwijfeld is de verboden weide van Allah de Almachtige datgene wat hij onwettig heeft verklaard. Onthoud je van datgene wat Allah duidelijk onwettig heeft verklaard. Een gelovige vergeleken met de gehele bevolking van de gelovigen is als het voorbeeld van het hoofd vergeleken met het lichaam. Wanneer iemand hoofdpijn heeft, ervaart het hele lichaam pijn. Als de moslims deze dingen vandaag de dag in gedachten houden, dan zou de vijand niet de moed hebben om hen zelfs maar in het vizier te krijgen. Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu ta'ala anhu verklaart: op de dag van Uhud liep de vijand van Mekka naar Medina. Dezelfde wapens die Abu Sufyan uit Syrië meebracht en waarvoor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Badr reisde om zijn handelskaravaan te onderscheppen en zo de macht van de ongelovigen volledig te verbijzelen. Dezelfde wapens werden nu verzameld om tegen de moslims te worden gebruikt. Het volgende vers van de Koran zinspeelt hierop en op hen die in deze zaak uitgaven. Aan deze slag namen Bani Tahama en Bani Kinana ook deel en de vijandelijke aantallen waren opgelopen tot bijna 3000. Ze waren allemaal geharnast en 700 zaten op rijdieren. Ze waren allemaal gekleed in harnassen en 700 van hen zaten op een rijdier. Ieder van hen was erop gebrand
om snel wraak te nemen op de moslims. Dit ijverige leger, dat uit vele kleine stammen bestond, stond onder het bevel van Abu Sufyan en had zijn basis stevig gevestigd in het noordwesten van Medina. De vallei van Uhud was alles wat overbleef tussen hen en de stad Medina. Nadat ze hun basis hadden gevestigd, begonnen de ongelovigen de velden en boomgaarden van de mensen van Medina te vernietigen. De metgezellen werden zeer boos en de moslims bereidden zich voor op wraak. Ze vroegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ernstig om toestemming om zichzelf te verdedigen. En dus nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 1000 man en verliet Medina om tegen hen te vechten. Een van de stamhoofden, Abdullah bin Ubay, die in Medina verbleef en zich uiterlijk aan de zijde van de moslims schaarde, scheidde zich juist op de cruciale momenten voor de strijd van de moslims af, samen met 300 van zijn mannen. Het moslimleger was nu gereduceerd van 1000 tot slechts 700. Dit kleine leger had slechts 2 paarden, maar desondanks rukten ze dapper op. Door de dadelboomgaard kwamen ze aan bij de berg van Uhud. Het moslimleger kampeerde de hele nacht in de vallei van de berg en na het verrichten van het Fajr-gebed verzamelden zij zich op het slagveld. Met andere woorden, de strijd begon op dit tijdstip. De details hiervan zullen in de volgende preek worden vermeld. Ik heb er voortdurend aan herinnerd om voor de Palestijnen te bidden. Blijf dus voor hen bidden. In de afgelopen dagen, nadat er een eind kwam aan de pauze in de gevechten, gebeurt nu precies wat werd verwacht. De Israëlische regering bombardeert en valt elk deel van Gaza aan met nog meer kracht dan voorheen. Meer onschuldige kinderen en burgers worden gedood. Nu heeft zelfs een vertegenwoordiger van het congres in de Verenigde Staten, die misschien tot het Joodse geloof behoort, gezegd dat het genoeg is en dat de Verenigde Staten hun rol moeten spelen om hier een einde aan te maken. De president van de Verenigde Staten laat nu ook doorschemeren dat er een einde moet komen aan de beschietingen en bombardementen die tegelijkertijd in het noorden en het zuiden plaatsvinden. Vroeger zei men dat er in het zuiden niets zou gebeuren, maar nu zijn er ook daar aanvallen. We moeten echter niet de fout maken om te denken dat de woorden van de Amerikaanse president voortkomen uit een soort medeleven met de mensheid, maar eerder uit eigen belang, aangezien er verkiezingen aankomen in de Verenigde Staten en de jongere bevolking om een wapenstilstand vraagt, net als moslim-Amerikanen. Dit alles wordt dus gedaan om stemmen te winnen. Anders is er geen medeleven met Palestijnen of moslims. De stemmen van de moslimlanden beginnen aan kracht te winnen. Maar totdat ze zich verenigen en oproepen tot een staakt het vuren, zal er geen voordeel zijn. Mogen Allah voor eenheid onder de moslims zorgen. De niet-moslimwereld weet dat er geen eenheid is in de moslimwereld, maar dat moslims elkaar vermoorden. Neem het voorbeeld van Jemen en soortgelijke andere moslimlanden. Duizenden kinderen en onschuldige mensen worden gedood door de handen van moslims. Op sommige plaatsen zelfs honderdduizenden. Bijgevolg moedigt dit niet-moslims aan, die denken dat het prima is om wreedheden tegen moslims toe te brengen, omdat ze zien dat moslims zichzelf ook wreedheden toebrengen. Als moslims niet geven om de levens van andere moslims, waarom zou de vijand er dan wel om geven? Allah de Almachtige heeft in de Koran streng gewaarschuwd tegen het nemen van het leven van andere moslims en heeft een moslim die dat doet tot de hel veroordeeld. Mogen Allah de Almachtige de moslims in staat stellen zich te verenigen en een middel te worden om een einde te maken aan het onrecht in de wereld, in plaats van met elkaar te vechten. De Verenigde Naties hebben geprobeerd hun stem te verheffen, maar wie luistert er naar hen? Zij beweren dat ze dit en dat zullen doen, maar ze kunnen niets doen omdat er niemand is die naar hen luistert. De grootmachten oefenen hun rechten uit. Mogen Allah de Almachtige genade hebben met de moslims. Om een einde te maken aan deze wreedheden moeten we bidden en daarnaast
Zoals ik de leden van de gemeenschap al via hun jamaats heb laten weten, moeten ze contact opnemen met hun lokale ambtenaren en politici, zodat zij hun stem verheffen om een einde te maken aan deze onrechtvaardigheden. Op dezelfde manier moeten wij dezelfde boodschap overbrengen onder onze contacten, dat we ernaar moeten streven om een einde te maken aan deze onrechtvaardigheden. Mogen Allah de Almachtige de onschuldigen behoeden voor onrecht. Na de gebeden zal ik 2 begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. De eerste is van de gerespecteerde Masouda Begum Akmal Sahiba uit Nederland. Zij was de vrouw van wijlen gerespecteerde Abdul Hakim Akmal Sahib, die een missionaris van de Jamaat was. Zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haar grootvader van moederszijde, Mia Abdul Samad Sahib radiyallahu ta'ala anhu, en overgrootvader van moederszijde, Hazrat Mia Fateh Deen Sahib Sekhan radiyallahu ta'ala anhu, kwamen uit Qadian en waren beiden metgezellen van de beloofde Messias alayhi. De overledene bleef samen met haar man lange tijd in dienst van het geloof in Nederland. Op instructie van Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu in 1957 kwam Akmal Sahib voor het eerst naar Nederland en zijn vrouw was niet bij hem. Ze vergezelde hem in 1996 en keerde later terug en ging weer in 1986. In de loop van haar getrouwde leven bracht ze ongeveer 15 jaar alleen door, omdat haar man in het buitenland diende. Een van haar opmerkelijke diensten tijdens haar verblijf in Nederland was de oprichting van Lajna Imaila Nederland. Ze had ook de eer om de eerste president, de eerste voorzitter van Lajna Imaila Nederland te zijn. Ze had een relatie van diepe oprechtheid en loyaliteit aan Khilafat. Ze was rechtschapen, vroom, regelmatig in het aanbieden van gebeden en het houden van vasten. Ze was een Musia. Ze is overleefd door 3 zonen en een dochter, die allemaal oprechte Jamaat dienen op de een of andere manier. Een van haar zonen was de president van Ansarullah en de andere is misschien dit jaar gekozen als de president. Ze verlenen ook diensten buiten dit. Mogen Allah de Almachtige vergiffenis en genade schenken aan de overledene en haar kinderen in staat stellen om de erfenis van haar deugden voor te zetten. De volgende vermelding gaat over meester Abdul Majid Sahib, een toegewijde die leraar was aan de Talimul Islam High School in Rabwa. Ook hij is onlangs overleden. Hij was na zijn pensionering verhuisd naar Canada, waar hij is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 3 zonen en 2 dochters. Zijn zoon Mazhar Majid zegt: mijn vader had veel grote kwaliteiten. Hij was heel bescheiden en leefde een heel eenvoudig leven. Mijn moeder vertelt me dat ze hem vanaf hun huwelijk tot aan zijn dood een extreem deugdzaam persoon vond. Een paar jaar na zijn huwelijk was hij op een dag aan het huilen, terwijl hij hardop bad. Nadat hij zijn gebed had beëindigd, vroeg ze hem waar hij voor bad. Hij antwoordde: het is mijn wens om mijn leven toe te wijden en als professor te dienen aan de Talimul Islam High School in Rabwa. Hij was eerder elders in zijn eigen gebied. Dus ik heb gebeden dat Allah de Almachtige mijn verlangen vervult. En ook mijn vrouw doet instemmen en haar hart tevredenheid schenkt. In ieder geval zei zijn vrouw: u moet onmiddellijk naar Khalifatul Masih schrijven met het verzoek om een toegewijde te worden. Bij de gratie van Allah de Almachtige schreef hij het verzoek om een toegewijde te worden. Dit was in de tijd van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu. En hij keurde het verzoek goed, waarop hij naar Rabwa verhuisde. Hij zegt: elke maand als mijn vader zijn loon kreeg, ging hij eerst en vooral naar de secretaris van Financiën om zijn financiële bijdragen aan te bieden. Daarna nam hij wat er over was en overhandigde dat aan mijn moeder. Na zijn verhuizing naar Rabwa leefde hij onder zeer moeilijke omstandigheden, maar hij klaagde nooit. Hij verlangde nooit naar wereldse of materiële dingen. Hij adviseerde ons broers en zussen altijd om de gebeden op tijd te doen en om gehecht te blijven aan de Jamaat en Khilafat. In die tijd waren de financiële omstandigheden van de Jamaat niet erg goed en zouden er grote moeilijkheden zijn. Ondanks dat leefde hij met veel geduld. Hij gaf les in de tijd dat ik op school zat en ik heb hem zelf geobserveerd. Deze dingen zijn niet zomaar iets wat zijn zoon zegt om zijn vader te prijzen. Hij bezat zeker deze deugdzame kwaliteiten. Niet-Ahmadis waren ook onder de indruk van hem.
in 1985 toen de regering hem bevorderde. Of in 1973. Of misschien na 1974 toen de school genationaliseerd werd, koos hij ervoor om op de school te blijven. Hij bracht enige tijd op de middelbare school door en werd toen in 1985 bevorderd en naar de Islamia High School Beira gestuurd als schoolhoofd. De adjunct-directeur daar was ook de imam van de Jami-moskee en het leek erop dat hij zich tegen hem zou verzetten, omdat hij een Ahmadi was. Maar vanwege zijn goede karakter respecteerde hij hem zeer en hij was erg beleefd tegen hem. Iemand vertelt, op een dag hoorde ik hem tegen de andere leraren zeggen dat ondanks dat hij een Qadiani is, namelijk een Ahmadi is, hij een zeer deugdzaam persoon is. Dit is hoe hij stille tabligh deed, zodanig dat hij zelfs invloed had op degenen die tegen hem waren. Zijn studenten kwamen hem vaak opzoeken en zeiden dan: wij waren vroeger uw studenten, maar hij was het meest trots op die studenten en noemde degenen die hun leven wijden ter wille van God. Hij zei dan met veel plezier dat deze toegewijde zijn leerling was. Hij had veel eer en respect voor de toegewijden. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn vergiffenis en genade schenken, zijn rang verheffen en zijn kinderen in staat stellen om de erfenis van zijn deugden voor te zetten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر